Goedemorgen. Dit is Ramble en Record. En we zijn op een wandeling met Tatum en zijn truck. En ik heb een gedachte dat ik wilde delen. En de gedachte dat ik wilde delen is how to deal with overwhelmedness. How to have a village. And how to just be. Weet je? Vanmorgen had Tatum een van zijn episodes. En dus een episode betekent dus basically a meltdown, a tantrum, crying, screaming, spitting, the rest very sound spit, scratching. Even if you want to calm him down, even if you want to just, if you're sitting with him and you're just calming him down, he would then do all the other stuff. If you just let him scream and if you just let him be, he would just either go in another room or go in a room that has a door en dan maakt hij het dicht. En dan is hij dan een soort van, heeft hij zijn privacy om dan te huilen en te schreeuwen. En dan roept hij je wel, want hij roept mij mama en hij roept zijn vader papa. Dus he just goes on and on. En als je dan hem benadert, dan begint dat andere gedeelte van de tantrum weer. En vanmorgen had hij dat. En hij heeft het eigenlijk de afgelopen dagen. And it's just too overwhelming. It's just too much, right? En je weet eigenlijk ook niet wat er precies aan de hand is. Je weet wel wat de situatie is dat er naartoe heeft geleid. Wel, hij werd wakker om 7 uur. Hij zag mij niet naast hem natuurlijk, want hij is in slaap gevallen met zijn vader. Want als hij bijvoorbeeld de avond, voordat hij gaat slapen, Bobby krijgt, dus wordt gebreastfeed, dan heeft hij, soms valt hij dan niet gelijk in slaap en dan gaat hij nog spelen, want hij heeft nog energie. En we hebben geen bedtime voor Tatum. Tatum just goes to bed on his own rhythm. And yes, that also would be overwhelming. Everything would be overwhelming, the way you handle it, right? Of course. So, hij wordt dan helemaal overstuur. Hij gaat dan spelen. En dan wanneer hij dan wil gaan slapen, dan meestal dan geef ik hem geen Bobby meer. Wanneer hij niet in slaap is gevallen tijdens de Bobby, dan laat ik hem gewoon met zijn vader slapen. En soms dan huilt hij. En sommige momenten heeft hij ook zo'n episode en dan gaat zijn vader met hem naar buiten. Dus ook dus vanmorgen had hij zo'n episode, gaat schreeuwen. Anyway, op een gegeven moment riep hij me, ik ben naar hem toegegaan, hij wilde niet. En ik heb hem dus toen, heb ik hem gepakt en heb ik hem naar buiten gebracht. Of heb ik hem binnengebracht. En toen zei zijn vader, ga even kijken als je naar buiten kan gaan met hem. Misschien even een ander environment. Dus we gaan even naar buiten. En dus op een gegeven moment, dan wordt hij wat rustiger. Maar ik zag dat hij dan in slaap viel. Dus wat heb ik gedaan? Ik ging weer naar binnen om die hobbelstoel te halen. Ik heb een hobbelstoel geleend bij mijn schoonmoeder. Want dus de hobbelstoel heeft een paar. En ik heb dus dat andere paar, want die ene paar is kapot. Anyway, dus ik heb een hobbelstoel van mijn schoonmoeder geleend. En die heb ik dus, die wilde ik dus op balkon zetten, zodat ik kon hobbelen en wat comfortabel kon zitten. Ja, meneertje had weer zijn episode. Ik breng hem naar buiten. Anyway, we zijn dan uiteindelijk op de hobbelstoel en hij valt in slaap. En ik denk, oké, ik ga hem brengen naar binnen. Hij wordt weer wakker, heeft zijn episode. En ik zet hem bij zijn vader. Hij kalmeert. Ik ga eten, want ik heb toen eigenlijk honger. Dus ik maak mijn ontbijt klaar. Maar in de tussentijd, weet je, heb ik een vriendin. En een andere vriendin, like 2 vriendinnen.
En één die wordt binnenkort moeder en de ander is al moeder en ze heeft 2 kinderen. Dus ik denk, weet je, ik deel een beetje met beide, zodat niet om de andere angst aan te jagen, dus de ene die moeder wordt, maar gewoon meer omdat ik ook haar een beeld wil geven van, het is niet altijd lachen en gezelligheid en stuff. Het is ook veel meer observeren en kijken wat Tatum wil, wat mijn zoon wil. En vaak genoeg, ja, weet je, het zou dan een hele ding worden, niet een hele ding, ik zou dan een andere episode moeten hebben over mijn opvoeding of hoe ik denk aan mijn opvoeding of althans mijn gedachten van mijn opvoeding met Tatum, naar Tatum of voor Tatum. En ja, dus anyway, hij heeft dus zo'n episode en ik deel het met met die 2 vriendinnen van me. En op een gegeven moment, de ander die begrijpt het een beetje, geeft geen reactie. Want die heeft een paar keer ook al gemerkt, oké, weet je. En de ander die vraagt, hey, wat is er? En ik denk, ik weet niet wat er is. Ik deel het eigenlijk gewoon met jou om een soort van geruststelling te geven. Dat was mijn verwachting, dat je antwoord zou geven van, oh, dit is vervelend, dit is best wel hard. Waarschijnlijk weet je niet wat het is, hè. Want weet je, zulke momenten heb ik ook en I don't know. Snap je? Anyway, dat was niet de respons die ik kreeg. En op een gegeven moment was ik dus heel kort en ik zei, oh ja, ik ben overwhelmed. En zij zegt, ja, jij bent overwhelmed. Like, duh. Weet je, like, ze bevestigt me overwhelmed, maar ze bevestigt niet, ze steekt me geen, ze omhelst me niet in de woorden, om het even zo te zeggen. Op een gegeven moment dacht ik, weet je, ik ga het gewoon delen wat ik van haar verwachtte en hoe ik het had gezien. En waarom ik overwhelmed ben, want ik share wel, ik praat er wel over. En toen deelde ze van, weet je, dat, ja, dus uiteindelijk gaf ze inderdaad het antwoord dat ik graag zou willen horen. Van ja, dit heb ik ook meegemaakt en soms weet ik ook niet wat. Maar dan zegt ze erbij, weet je, als moeder kende ik bedoel, ik heb geen ondersteuning gehad. Ik wist niets van het, dus ik moest het ook zelf ondervinden. Wat kom je me daarmee zeggen? Zeg je me dat ik eigenlijk het ook zelf moet ondervinden, terwijl ik nu een community, een village aan het creëren ben van andere moeders die eigenlijk ook hetzelfde hebben meegemaakt of soortgelijk hebben meegemaakt en eigenlijk gewoon een hartje onder de riem onder je hart zet. Is dat het spreekwoord? Anyway, like an ondersteuning, eigenlijk niet een ondersteuning, like more a hug, you know, like more like een omhelzing van hey, dit is, you know, this is, I'm here, I understand it. But, you know, en dan krijg je dat antwoord en dan weet je wat, ik dacht, I appreciate you in ieder geval, you understand part of it, but you didn't have to say that. I understand that part too. I mean, there's a lot of first-time moms that don't have a village, but that is what it is right now, right? The reason that... Wait, ik ga even stoppen. Hé, loop maar! Yeah, the reason that we as millennial moms are sharing a lot on social media, sharing our trauma, sharing how we raise our kids so that, you know, our kids might be better than us emotionally, then and we're trying to create the village, be the village, and you know, like even though we know that you have it by yourself, just like how I am a big sister and I had to vent for myself and I had to
figure out life for myself, career, relationships, and even now a kid as an eldest daughter, 36-year-old, having a kid when most moms are in their 20s, mid-20s, 30s. I'm a late mom. And then, yes, I am also, exposed to moms that are older, like the same age as me, and having their first kid or having their second kid, but they all wanted kids. They all, wanted to become moms. So, you would think there are people that would understand, which they are. But dan zie je ook gewoon, hey, there's some, background. And I know she means well. She means well. And I know that, she's a great friend. She's a great listener. She helps, with everything, and she gives perspectives and stuff like that. But this morning was just a morning where I'm like, I needed a hug and I did not receive the hug, which is not her fault. But, that's ramble and record. It's just, I share this with you and hope you would understand, and that je ook eigenlijk denkt, oh yeah, I've been there, and I want to be that village too for somebody, even though if I had to figure life out by myself, But sometimes they need to speak, or we need to speak stuff out loud that isn't nice or isn't comforting to other people, and sometimes we need to point it out to them, or or just to the world, or just to you, so you would realize, like, hey, I have been that friend sometimes. Ik heb soms ook zulke uitspraken gedaan. I just, ik heb alleen aan mezelf gedacht. Ik heb alleen gedacht van, hey, I'm also struggling with my life right now, and you just want to vent your life. We all are struggling, but wanneer maken we space voor iemand anders? Maken we space voor iemand anders wanneer wij dat willen, wanneer wij dat willen vertellen? Of maken we space ook in het moment wanneer het hard is voor ons en we maken toch nog space voor iemand anders? En ook dat geldt in relaties. Ik voel me heel erg overwhelmed most of the times. En het lijkt alsof mijn leven like perfect lijkt. Omdat ik highlights share. En het is ook heel moeilijk, toch? Om te filmen wanneer je kind huilt. Want je kan dan niet filmen en bezig zijn. Je kan soms wel even filmen als je dat moment hebt. But you cannot really like know which moment he will have to cry out. His cry out. You won't know which moment that is. And with these voice notes, you might hear, because it's recorded, it's not filmed. Bloom. It's not a lot of, how do you say it? Het is niet constant, weet je? Dat ik film, like dat ik snippets film van wat hij doet. Het is echt gewoon dat ik gewoon record druk. Ramble. En waar je ook wel een achtergrondgeluid hoort en stuff like that. And usually the rambling is wanneer je toch loopt en wanneer je rijdt, wanneer je bezig bent. En
ik ben blij dat ik dit kan doen bij deze podcast. Omdat ik vaak genoeg wel alleen aan mijn vriendinnen de podcast stuur. Of een podcast stuur, voice note stuur. En vaak genoeg, weet je, wil je die vriendin... Vertel je die vriendin hetzelfde. Weet je, omdat ze ongeveer dezelfde vragen stellen. En je hebt veel vriendinnen. En je denkt, oh oké. Dus soms wanneer je dan een voice note stuurt voor één vriendin. Dan zeg je, hey, ik heb al dit besproken met de andere vriendin. Luister wat mijn gedachten zijn. En ik vind dat nu ik Ramble en Record heb. Dan voelt het alsof ik, je weet toch, uitgesproken lijkt te zijn. En bijna niet meer echt een Tory praat met die vriendinnen. But yeah, I mean, there's, also personal stuff. So, and personal stuff is not, like, what I mean is like personal for them to share with me only. Right? Dus dat is dan, weet je, anders. Voor mij, hier is het basically meer wat ik denk dat... Wat jij zou willen weten. Als jij geïnteresseerd bent, weet je, in dat onderwerp. Dat was het eigenlijk voor nu. Ik wilde even delen hoe overweldigd ik was vanmorgen. En het zat nog in mijn hoofd. Ik heb het besproken, but I was like, no, I just need to... Just like my diary, I have to write it down to let it shiver and, sometimes hear other perspectives. So I'm curious hoe jullie ermee omgaan, wat jullie hebben gedaan of wat jij hebt gedaan. En send me a text to, and with text I mean a comment or, like a literal text. Because you can send me a private message. So, yeah. Till the next Ramble and Record.